Het huis jaagt me eruit. En dan ging ik naar haast maar heen in Boetenpost, online wonen. Maar terwijl het eerst zo goed ziet, ben ik eruit zetten moeten. Ja, dit huis dat er tussen is, en dat is mijn huis dat ik nog zit. Zo wie dat. Dus je dan weet gewoon een lied bezinnen, pomke, hè? En hoe oud is deze woning? Weet ik net. Dat hou ik nergens in de papieren. Dat kan ik net vertellen. Wel naar ochtends, maar het zit nergens beschreven. Dan zou je bij de gemeente wezen, maar die weet alles van vroeger, hè? Maar had je sjuggen naar het keukentje en hoe te wenken je maar nog is, dit is een oud plakje. Ja. En ben je al druk ontvruisje? Nou, ik ben aan het inpakken. En wie had verder spul besteld, witrage en ik ben er ook bezig. Ja. Maar dat je op je jontigste naar verhuizing ging, dat ging je ook net toch, denk ik. Nooit dacht dat ik zo wat worden zo. Ik net, hè? En dan komt niet en komt dit. En ik fiets nog, ik doe alles nog. En wat baat er nou als met deze woning uit jou je wagen? Is verkocht. En die het hem kocht had, dat komt er al, het huis. En die bouwen iets nees erop. Dus het huis wordt sloopt. Ja. En geniet je jou nou ook nog wat van die laatste dagen dat je hier naar binnen? Nou, het is wat te druk. Omdat ik iedere keer denk, dat moet ik inpakken, dat moet liggen, dat moet liggen. Ik heb verschillende door nog vol. Maar ja, verder is het goed. Dat lijkt me toch ook wel spannend. Jawel. Maar dat kennen we nog wel aan.